14 dwarpen, 35 uren televisie, 70 uren dat wij onderwijs hielden. 14 weken lang pakten we 14 dwarpen en hier hebben we een feest. En nou is het zo stil in Hantem dat ik mij net voorstellen kan dat we 14 weken feest gaan hebben. Van harte welkom bij de allerlaatste uitzending van Dogger van Indwarp. We willen massaal bij elkaar komen om de laatste uitzending te vieren. Dit is de grote finale uitzending van Dogger van Indwarp. We rikken verzels de prijzen uit. We matten van die 14 dwarpen alve teleurstellen, want die winnen niks. We maken 3 dwarpen blied, want die winnen wel wat. Maar voor u ben je al grote winnaars. Want wat hebben we in huis 14 allemachtig mooie weekend bezorgen. Daarvoor alvast 10 dank. Maar verzels, het is een hunnevraat, maar we hebben het wel zo hut inkaderen dat we ze kunnen. De jury, wie is allemachtig zaakkundig, dat we er alle vertrouwen in hebben dat zij de goede kar maken hebben wat het gaat om de 3 prijswinnaars. Die rikken we uit. We sjoggen in beeld en in lood waarom op 14 bijzondere weekend. We laten fragmentjes zien van de hoogtepunten van de aanroende 14 weekend. We praten nog met mensen die het meidien hebben aan de dwarpen. Afijn, het wordt een gevarieerde uitsturing. Waar ik nog live muziek in zit van een van de artiesten die het optreden had in Dogger van Indwarp. Maar eerst, toch maar even een beetje formeel. Even zien naar die jury, die een beetje op een eftergroen werken. Hem koen ze al jaar. Maar ik stel ze toch nog eventjes kwad aan hem voor. Arnold Bouwmeester, hij wie de presentator van Dogger van Indwarp in Reduzum. Dan in het midden, daar met het groene shirtje, Jouke Spoelstra, de winnaar van Vlindier en presentator van Droegenhand. Peter van der Molen van het Friesland College, Eddie Dijkstra, jonger en liedjeschreeuwer. En verzels, u eigen Miranda Werkman. En die zit er nou nog redelijk fleurig bij. Maar hoe dat voor een jaloer is, weet ik net, Miranda. Want wat hebben we hier een drege tijd gewoon eigenlijk, hè? Daar heeft dus wel wat doen, Geert, ja. 70 keer dat al je begin meer dan 24 uur televisie zoals krijgt. Nou, hij kan je net bijhouden. Maar ja, we hebben vooral jongen van wat het ik al je maar die dwarpen die in het. En dat wie natuurlijk verschrikkelijk leuk om te zien. En nou even heel in het kwart nog. Waar hebben we hem op letten? Waar leiden de criteria? Nou, we hebben let op presentatie, dat is heel belangrijk. Die moet je terug de uitsturing heen halen. We hebben let op decor, we hebben let op hoe creatief wie het, want daar gaat het uiteindelijk om, van wat hij bedacht. We hebben ook op let van, is het één geheel, of ben het al je losse onderdelen, of is het echt één programma? En we hebben zo naar de talenten van de dag natuurlijk. En dat had uiteindelijk laat dat 3 prijswinnaars. Het violet justerjoen, hè? Het violet justerjoen, ja, dat klopt. het wie wel heel grappig, want wat Ian echt hele leuke televisie vindt de oor eigenlijk heel dan niet. Dus daar hebben we wel discussie over gehad. Maar hoe de winnaar winnen we uit. En wat die winnaar is, dat Jerry Daleks van Miranda. Dankjewel, juryleden, want je hebt fantastisch werk verricht. Dank u wel daarvoor. We begonnen op 3 april in Gerkeskleester Strobos. We fietsten terug naar Sumar, kwamen nu in Nijbeets en eindigen het eerste blokje van Fjouwer uitsturingen in de Westrein. We sjoggen kwart waarom op die Fjouwer eerste dwarpen van Dogger van Indwarp. Ik ben Wietske. Ik ben Uke. En we zijn vandaag in Gerkesklooster Strobos. Yoga en dan klunen, mij en ai. Gaat het allemaal goed, scheidsrechter? Kijk eens aan. De beelden gaan over de hele vraag. Dat kunnen we liever net willen. Houden ze, houden ze. Uit Strobos. Dit is een man van de protomeesken zussen. En zo waar, daar komt een volle liedere motor. De laatste keer dat ik er een keer op rieden ga, ik ried er dus nou net bij op. Het roertje van de jennen, roept de lucht op van de kei. Ja, de toekomst in de witte, die mooie draai. Dus je hebt hem werken? Goed zo. Welkom meestal dus. Nou, als je 1 keer per jaar met tot de wolde wel aan, want dan wordt het wel veel te lang. Wat een intocht voor de skippers. Dat is doen we dat. Je herinnert je hartstikke goed met de kjaaltjes doen. Ik zou zeggen, dat is geweldig. Van harte welkom in de Westereen. Doe je helemaal geen brand? Zit ik in brand? Nee, wees net. Nou, dan mag je even niet zo zeggen. Ik wil net van niks jongen, hè? De hinders van de manege hier in de Berenburg opzoekt. Als ze lekker eten met Frans en Levi. Ah.
Kwart even omblik op Fjouwerdwarpen. En hoe sneller het uit je achter de corona zet, hoe leuker dat het eigenlijk wordt. Kom weg letterlijk waarom waarom. Bij mij 12 Sint-Wurgers van die eerste dwarpen. Jouke Hoekstra, hij is van Semar. Het tweede dwarp dat bar kwam in Dordrecht in het dwarp. En werd ik kan me nog herinneren dat ik de eerste keer bij hem kwam. En dat er letterlijk een ongelooflijk grote ploeg ziet. Die hebben het wel weten te mobiliseren. Ja, dat was 6 februari, Geert. 4 februari had je het laten met die programma. En nou ja, voordat ik bij zelf. Hè. Je moet de meeste bimmelkosten krijgen. Dat hebben ik dingen. Ik ben voordat de managers bimmel kwam. En ja, toen werd gezegd zelf ook gespannen. Van ja, wat komt er al op je zaal? En wat kwam er al hier op je morgen? Wat is hier al hier gebeurd in die weken en de vorige in de weken? Er komt een hele pro op je af. Want ja, in principe hier maar 8 weken de tijd zelf. Er komt een protte organisatie op de jaar, maar ik een hele protte enthousiasme. Door 6 bussen in Smarek. Meesten zijn in het begin, nee, dat geven we net hen, dat doen we net om mij. En langzamerhand, ja, wie in de meesten erna, ja, dat hebben we met de uitzending voor jongen, dat weet ik in volle bak. Ja, en die moenen, hè? Die moenen die centraal zit in Semar. Ja, dat is een prachtige plak vanzelf, hè? Ja. Ik vond het een genoegen om bij hem te wezen. Jouke van Semar, jongens. Ja. Had die hoer al een genoegen, maar zeker in de West-Rijn. Want wat hebben wij knokt, Jan Wagenaar, Douw en ik, om de zaak op een rit te krijgen, hè? Ja, het was eerst even moeilijk, maar dat is maar die woordpikken altijd zo. Hè. Ze moet even toch zelf komen, maar als ze komen, komen ze goed. En toen kwamen hem los, en toen kwamen de thema's los. En toen kwam Salomon Levy tot Libben, hè? Als ijzersterke Eritrea, hè? Ja, dat was gewoon super. Dat was gewoon super. Die Salomon Levy, die had het geweldig gedaan. Ik denk dat het gewoon een natuurtalent is voor het toneel. Ja, dat denk ik. Hè. Dat is absoluut. Ja, dat net rijdt kinderen uit nog autohandelaar worden. Maar dat letter dan, sinds ik ben weer. Maar je hebt de West-Rijn ook wel in beweging gekregen, Jan. Ja, absoluut. Het dorp weer er heel nog bij Lutsen. Het is net zo dat er een paar mensen actief in. Je had op televisie schenken, de squallen, maar ook de oude mensen. En mijn kniepeig naar het verleden daar. Ja, ik denk dat we heel leuk ontwerpen zijn in de West-Rijn. En er een heel productief in zetten. Ja, daar zullen we het maar net door hebben. Maar wat een lol ervoor waarom kriegen, toch? Geweldig. Ja, en je hebben u maar een geweldig probleem op zadelen. Want toen kwam je hem, ik pak hem even gauw, jongens. Toen kwam je maar een stokje. Waar hier dus een stokje. En het werd dit van de West-Rijn. We hadden het rodding 10 weken achter iets ongesleept. Ik jou mij eren om die waarom, Jan Wagenaar. Een protte succes bij de waarom-reis. Leuk dat je hem hier bent. Wie bent met de bus, Geert? Dus hij past er mooi in. Dank u wel, jongens. Dank u wel. Jouke en Jan van Semar in de West-Rijn. Zo'n programma, het mag dan wat je neemt een low-budget programma wezen, maar dat kost zelfs wel een producenten omdat je er een hele protte meesten op inzetten moet. Hier hebben wij net, meidje, als wij net de geweldige stiepen voor het tweede jaar alweer kregen hier van het Oranje Fonds. Wat ben wij blij dat ze weer achter u staan gaan. Wat ben wij blij dat ze iets weer stiepen hebben. Dames en heren, een heel applaus voor de vertegenwoordiger van het Oranje Fonds, Esther den Breyen. Zo, Esther den Breyen van het Oranje Fonds. Ja, dit is wat wij ongeveer losmaken. Is dat een beetje de bedoeling van het Oranje Fonds ook? Ja, heel mooi. Ik versta er alleen niet zo heel veel van. Vind ik heel jammer. Maar ik hoorde mijn naam. Ik denk, ik kom. Maar echt geweldig wat er allemaal gedaan is. Ik heb een paar uitzendingen bekeken. En ik vind het echt kwaliteit. Volgens mij Omroep Friesland hoeft niet meer te werven. Want ze hebben allemaal nieuwe journalisten en redactieleden, denk ik. Nou, kijk eens. Die kun je weer in de boezen steken. Toch even dat Oranje Fonds, hè? Want ja, het Oranje Fonds dat staat wel voor, ja, laten we zeggen, solidariteit in de maatschappij. Dat er ook wat gebeurt op dat platteland. Vat het eens samen wat het Oranje Fonds nou eigenlijk precies voor staat. Nou, wij zijn het grootste sociale fonds van Nederland. En wij willen dat mensen elkaar ontmoeten. Dat daar verbinding ontstaat. Dat ze ook elkaar nog een keer daarna ontmoeten. En dat er zo ook ruimte is voor mensen die misschien hun plekje in de samenleving nog niet hebben gevonden. Maar aan de arm wordt meegenomen door mensen die dat wel weten en die de weg weten. Ja. En als je dan dit project ziet, dan zou ik zeggen 100 punten, hè? Ja, zeker. Ja. Je hebt straks nog een belangrijke taak, Esther, want je gaat de prijzen uitreiken. Het Oranje Fonds gaat die prijzen dan ook zelf uitbetalen aan het dorp. En dat we dat even gewoon weten, want jullie willen wel uiteindelijk weten, wat gaan jullie ermee doen, denk ik? Ja, ik had begrepen dat het wel in de gemeentes wordt besteed. Dat is ook wel de bedoeling. Misschien een leuke buurtlocatie of een mooi project voor ouderen of voor jongeren. Zoiets kan ervan gedaan worden. Nou, we zien het straks terug. Het moet een fantastische... Ja, geld weggeven lijkt me trouwens geweldig. Wat een vak heb je, man. Ja, ik doe het niet elke dag, hoor. Okay. Maar straks wel. Ja. Esther den Breyen, dames en heren, van het Oranje Fonds. Dankjewel.
Wij pakken de dogger van die dwarptrailer weer. We starten ermee, we komen uit in Wurm-Zwichum. We rieden terug naar Oud en Nijenwanne. Komen op het beeld te lanen in Oudebeeld-Ziel. Gaan heel wel terug naar de grens bij Friesland en Greensland. En komen uit in Boerum. En we eindigen dit blokje met prachtige beelden uit Lippenhuizen. Daar komt hij. Daar loopt het Wurm en Zwichum loopt er vlak naast. Het dagelijkse rubriek tussen Keust en Klikko. 49 meter en 34 centimeter. Plaats spijker op vis. De predatoren in de romste zin van het woord. Nothing better to do, you got nothing better to do, Het is een coachfinish. Ik denk dat het is onvoorstelbaar. En Jong had won. Ik heb ook nog een stukje breed. Het is zo werk net als vorige week. Brand op een Kikkenberg. Brand op een Kikkenberg. Oude ziel draait deur. Much more than this, I did it my way. Deze vuist op deze vuist. Sinterklaas, het is Hemelvaartdag, geen 5 december. Doe het! Ver! Dat is mijn geluksper. Ja, zonder die perren win ik nooit. Er is een lijk gevonden in de pastorie en nou denken we dat het jouw vrouw is. Als je een hele mooie molen maakt en je gaat vast allemaal helpen straks om die nieuwe molen van Buren te bouwen, of niet? Dat is even zien. Het Boerems volkslied. Ja, die dingen zo zwart. Zo zwart moet ze werden, ja. Dat is net weer. Schutter er net lekker uit. Hij is net alleen de grut. Roep ik hier. Met de orenkant, met de orenvoet. Met de orenvoet. Goed zo. wordt toch werkelijk geen mensen stukje beter van. Voor alles in de zinnen, voor alles lijkt ik schaam. Geweldig, 7000 euro. Dat moeten we direct even op de meter zetten. Turven, ik zeg turven. Ja, mooi hè. Prachtige beelden. Dit, de dwarpen in de handen gaan omheen bij Neeltje van der Brand. I did it my way. Ja, wat weer prachtig hè. Precies, het was een geweldige week. Nou, 8 geweldige weken eigenlijk. Ja, 8 geweldige weken, want er moest wat tarret worden. Maar voordat je hem op gang kwamen, moesten de vrouwen aan de macht in Oudebeeld-Ziel, Neeltje hè? De vrouwen zijn echt aan de macht in Oudeziel. Nog steeds. Dat is een beetje doorgegaan zo. Maar het is natuurlijk een wonder dat we met 8 vrouwen, zonder gekift, zonder slaan, dit helemaal prachtig hebben gedaan. Ja, want jullie moesten, we hebben Wikke de Wiks deelt. Kappen met die handel. Want je moest echt even een herstart maken eigenlijk, hè? Ja, het was, we zijn opgegeven door Kirsten, die hier, die ken je natuurlijk. Die heeft ons opgegeven en we wisten helemaal niet zo goed of het wel of niet. En we zijn natuurlijk een 3-talig dorp, dus hoe moet het dan? Het is Omroep Friesland. Er was een hoop eigenlijk gedoe en uiteindelijk zijn we gestart. We hebben een groep gemaakt met 8 vrouwen en toen ging het los. Toen ging het een soort van organisch met elkaar. Ja, en toen ontstond er een programma wat je steeds kent. Het weer een televisieprogramma, hè? Ja, en we hadden er ontzettend veel zin in. We hadden plezier. We hebben ook natuurlijk een hoop gebakkerleid met elkaar van hoe en wat. Maar allemaal in een hele leuke vorm. Dus we zijn heel veel bij elkaar geweest. Het hele dorp erbij betrokken. De kroeg open. Iedereen daar. Laten zien wat we gaan doen. En toen kreeg iedereen ook echt zin in. Omdat we het ook wel op een professionele manier hebben opgepakt. Nou, we hebben van hem genoten. Ik ken het uit de groen van mijn hart zezen. Maar dat hebben we echt van Lippenhuizen. Trouwens, Lippenhuizen, wie mij handem, een van de 12 dwarpen werd we dan toch eindelijk een keer die dikke bij wol kriegen. Nissie Betten. Zit ze er net prachtig uit, Nissie Betten? Helemaal in de rol van hij, want we hadden turf en hij. Ja, ik kwam tot leven bij de bushalte in de promofilm. Ja, heel mooi thema ertussen. Strak vasthouden, want alle dagen kan ze weer in deze prachtige outfit. Ja, zo was ik herkenbaar als presentatrice van de prachtige Lippenhuizen. Ja, en wat hij hem er wat moois van maken, want ik heb een protodwarp pensioen, maar ja, zelfs als bij Lippenhuizen, die roen het hele dwarp nevens mij gewoon niet. Je hebt gelijk. Ja, je hebt zo gelijk, Geert, want
echt iedereen uit ons dorp heeft wat gedaan voor het programma. En voor Turf en Hei was dat natuurlijk een enorme eer om dat aan elkaar te praten. Er waren zoveel leuke items. De regisseurs hebben alles bedacht. En voor ons was dat zo leuk om dat aan elkaar te praten. En dat wij het gezicht mochten zijn van dat programma. Dat is once in a lifetime. Ja, de striels er nog van. Ja, vond ik ook heel leuk. Wat had het die in Brocht in Lippenhuizen? Want dan zie ik nog een actie omverst. Ja, wij hebben een heleboel geld binnengehaald. De raadsvergadering die is iets minder soepel verlopen voor ons. Maar die is ook doorgeschoven tot na de... Maar dat gaat door een gebouw met allerlei verenigings- en multifunctioneel centrum. Krijgt dat hier in Hantem. Ja. Daar hebben ze nog de helft van de cent gekregen. Maar bij hem kan het nog even wat verder lopen. Voor ons is het nog heel spannend. Ik hoop ook dat iedereen kijkt natuurlijk van de raadsleden. En dat ze Lippenhuizen nog wat toezeggen. Ja. Nou, dat liep het mij niks meer als verzinnen via die prachtige uitsturing. Dankjewel, Niesje Betten, Neeltje van der Brand. We starten de truc weer, jongens en famkes. Te geven naar Akkernes, Jesterzee, Koudem, De Gediek en als laatste dorp Hantem en Hantem Uitborn. Welkom alle jaren bij Doch het voor in het water. Minus mooie liefste landje, ben je nou 16 miljoen? 2, 3, stoppen we in de saus en dan pompt de boel mooi op. Nou, dan wordt het wat hoor. Zat er zijn we 100 hier. 100 zo'n hier. Nee, wie krijgen we nou? Ja, dat is Joes van Stralen en ik heb nog het eerst aankondigen. Wij zitten in de afsprong. Een schitterende afsprong. Wij moeten spullen hier brengen, wij moeten spullen inzamelen voor Dorcas. Oh, daar is ze al in het wetten. Ja, ze helpen elkaar een beetje, dat werkt misschien wel wat beter. Wenners van Lemmer die hebben heel volle verzamelen. Ik vind het fantastisch. Ik heb enorm genoten afgelopen week van wat jullie gedaan hebben. Supercalifragilisticexpialidocious. Binnen green en het water lekker fris. Want het is simmer in Friesland en kal is vaak voor het koud. Uit Nijtalent komt er ook aan. Dat hoop ik dat ik een winnaar word. Zo, op is hij te lang. We hebben er nog wel contact onderwijs, dus de eerste leven waar we zitten en hoe we wat. 6 kleinkinderen en er is 1 voetballer bij en 5 karba's. Hé, die? Dat is mijn telefoon. Nou, die is nou... Nee, ik ben hem kwijt. Eerst stik je weer vrij het regen, je wilt kramponderwijs, maar de banaan nou we op. Want wij zingen zwaaien, in licht en laaien, douche op een getiek. Een hele goede middag hier vanuit Hantem. Ik denk dat zo'n commissie wel in stand wil zijn. Ho, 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 ho. Mag ik je wat vreetje? Oh, nou, rustig maar, hè. Keep it cool. En dat winnen de laatste 4 dwarpen dit mij die hebben we door het van in dwarp even in kwart bestek. Ik kan je trouwens wel even vertellen dat wij na je weekend steun en die steun daarna nog komen mooi lange compilaties van door het van in dwarp. 2 keer reëel horen zetten we prachtige momenten op een rietje. Dus alvast van het onbevolen. Ondertussen, hier bij mij op het podium. Regine Bors van Jesterzee en Erik Zwieringa van de Griek. Nou, Regina, daar mag ik toch even maar praten. Ik kwam een keer de vergadering in de Jesterzee. Toen zei ze Regina nevens mij maar stoot maar presenteren, Famke. En dan heeft het nog die en ik vond het geweldig. Ja, mooi hè? Ja, ja dat komt, ik ben de Friese taal net machtig, dus ik dacht ik moet het net doen. Maar ja, het leek me eigenlijk zo vreselijk leuk. En dan moet ik even overschakelen naar het Amelands, want dat is mijn eigen taal. En nou, het was ook zo leuk om te doen. Dus ik ben hartstikke blij dat ik het uiteindelijk heb gedaan. Maar het was ook leuk, toch? Ja, ik vond het hartstikke leuk. En het was bijzonder, want je hebt zo van, we doen het net alleen voor Jesterzee, we doen het ook voor Dorcas. Je hebt verbonden daar nog een actie aan. Hoe ben je op dat idee kwam eigenlijk? Nou, we dachten, wat is nou mooie televisie? Wat is mooi om te zien? Wat bieden de mensen? Ze moeten manje beginnen te zien en ze moeten zien tot aan vreed. En nou, toen dacht ik, dan moet je iets hebben dat mensen hier naar de tv kijken. Dat ze worden bonnen aan de televisie en dat ze denken van, hoe zult het ouder in hem? En dat hebben we hier. Mijn Dorcas, mijn uitdaging. Ik ga een uitdaging aan en nou, dan moeten mensen op vreed wisten van, hebben ze die uitdaging beheljen? In die uitdaging dat we die container vol met spullen krijgen, werd ze in tweede wereldland, in Ermeland, wat maar kennen. Hij kan vol, hè?
een vrachtwagen van 30 meter lang en hij is striekende vol. Striekende vol. Ja, dat is echt nog het van in het warp, hè. Jester zei die het van Dorcas. De gediek stuts heel oors in. En wat nou mij opvoel, Erik Swieringa, dat is... Ja, dat haast vanzelfsprekende enthousiasme. Wat wie een enorme ploeg, man. Ja, nou, we zijn met een stukje stof, man, denk ik. We zijn begonnen met wat Twitterberichtjes, Facebook, om mensen te vragen om te helpen. Want ik denk, dat wordt een hele klus om dit mooi op rit te krijgen. En toen ben we begonnen met 20. En dan ja, om schade redenen, dan hek je de PRO. En uiteindelijk kwam er 12 bloedfanatieke mensen blijven. Nou ja, dan neemt het bloedfanatiek. Het wie prettig fanatiek, wat ik zei. Maar ja, je ziet hem er bovenop, hè? Het was hartstikke gezellig. We gaan protten willen gaan. Maar iedereen, wat er uitsprutst werd, iedereen kwam met nee. En dat zou volle willen houden mee gaan. Dat is geweldig. En dat al iets in dat prachtige decor van die veertrode turfroute. Die reerde bal, die echt een reerde triervormek. Je hebt het er wel even nog uit, toch? Ja, er zijn heel wat vergaderingen aan vooruit gegaan. Om dat al eens voor te krijgen. Ja, fantastisch. Ja. Nou ja, en dan is het Diernuisse weekend. Wat gebeurt er dan op een gediek? Zak je dan in het zwarte gat? Dan is het heel stil, ja. Dat is even botwennen, zeg maar. Ja. Maar het is uiteindelijk wel... hier hebben we meisjes in de hand. En dat is gewoon gezellig. Ja. Nou ja, wij zullen zien wat het je hem opsmiet. Daar ging ik dus gelukkig naartoe. Wij hebben van hem genoten. Het Skoskezetten. Dat is een televisie-idee werkelijk daar in het Sjoekemar, Regina. Is dat het betocht? Nee. Maar je hint lekker wel. Ja, zeker. Ja. We doen dat wel vaker. En je kan allemaal wel even komen een keer te skosje erin. Dat is leuk, hè? Ja, nou ja, ik ken nogal wat watervrees, dus bedankt voor de uitnodiging. Maar we laten dit even dan eens voorbij gaan. Dames en heren, de laatste 2 dorpen die wij hier van het voortlicht brengen in dit verband. Regina en Erik van Jesterzee en de Gediek. Dank u wel. Wij hier eigenlijk een beetje een competitie in een competitie. Hè. Het gaat er zelfs om, hakker of het warp nou dadelijk maar die haatprieten van Trokjet. Maar we hier net iets betocht met talenten. Lid nou hier talenten eens, Jen. Nou, er is wat voorbij komen aan talent. Soms piepjong, soms stokoud, want ik dank je nog talenten hebben. Het wapperde alle kanten uit en we zeggen de mooiste dingen voorbij komen. Je begrepen, wij moesten in de oren in deze uitsturing even zwargen dat we hier wel een talent op het podium hebben zoenen. Het zei er dus niks van dat de man naast mij, dat hij de prijswinnaar is. Maar hij voelde dus wel op, Gaatse Bosma. Want hoe oud bist jou uit de Westerijn? Ik ben nou Santjenier. Je bent nou Santjenier. En de spongst in de uitsturing van de Westerijn de noemer van Neil Young. Hoe in godsnaam kwam ze bij Neil Young, man? Ja, nou die vraag die werd me weer vaak gesteld. Maar ja, toen mijn heid, die draaide die muziek wel en zei ja, zo ben ik hem, zo vond ik het prachtig. Hij had zelfs de voice van Neil Young. Wat speelst? Out on the Weekend. Hetzelfde als in de uitsturing. Hetzelfde als in de zeker. Dames en heren, een hartelijk applaus voor het talent van de Westerijn, Gaatse Bosma, maar Neil Young. Dank u wel. Think I'll pack it in and buy a pickup. Take you down to LA. Find a place to call my own and try to fix up. Start a brand new day. The woman I'm thinking of, she's loved me all up. But I'm so down today. She is so fine, she's in my mind, I hear her calling. See the lonely boy out on the weekend. Try to make it big. Can relate to Joyce, tries to speak and can begin to say.
signs on the wall, they make me look up from the big brass bell. Now running down the road, try to stay up somewhere in her hand. See the lonely boy out on a weekend, try to make it pay. Can relate to Joyce, tries to speak and can begin to say. Dank u wel. Gaatse Bosma van de Westerijn. En dan te bedenken dat die Aron weekend nog in het ziekenhuis lag met noospoliepen. En dat is jammer, dat is toch fantastisch, hè? Wij komen zo stadig om, beste mensen, vrienden en vriendinnen van Dogert van Dwarp in de belangrijke fase. Wij komen daar aan het uittrekken van de prijzen. Wij moeten zelfs eerste talent uittrekken. Dat is duidelijk. Voor het uittrekken van het talent hebben wij een jurylid, omdat ze niet een specialist is in het herkennen van jou, maar heel applaus nog een keer hier is Eddie Dijkstra. Want ja, Gaatse is een talent, maar er waren meer talenten, Eddie. Onvoorstelbaar. Zelfs mensen die hadden net op Joenhuis talent, die vonden wij ook geweldig. Dus wij zijn, wat hebben wij een protte talent in Friesland. En zo mooi. We hebben echt grutskop. Oké. En net alleen nog muzikale talenten, hè? Er waren meer talenten. Nee, dat maakt het in feite een beetje moeilijk. Want je moet eigenlijk appels met paren mee vergelijken. Ik bedoel, we hebben een klassiek zangeres, ik neem maar een peer. Maar ik mensen bijvoorbeeld die in de gymnastiekwereld iets doggen. Gedichten voordragen. Ja, is onvoorstelbaar. Ja, alle talenten. Maar er is één die we hem zijn hebben en die krijgt de prijs. Houd eens net langer in spanning, Eddie. Waar is het door het verdiend waar talent 2012? Natuurlijk hebben we zijn van, waar zorgen we dan naar? Dan zorgen we naar originaliteit, creativiteit. Misschien jongere mensen die zelf ik nog het op de planken brengen. En dan ben daarbij de rappers. Kom op, Eddie! Daarbij de rappers! Kelsey Redo van Boerum. Ja. Zij krijgen de talentprijs van jonger Eddie Dijkstra. Nou, is dit mooi of net? Dit is een trofee. Talent 2012 uit Boerum. Van Herte Lokweeske, jongens. Hartstikke mooi. Nou, dat is blieft mij net. Ja, heel erg. Nou, dat dacht ik even. Nou, hè? Ja. Nou, dan mag je hem zelf zien. Ja, het is maar één prijs waar je met me dogen, maar je hebt hem hartstikke goed verzinnen. Geweldig rapt in Boerum. Prijs in de Boerum, jongens. Dank u wel, jongens. Oké. En dan de orenprijzen. Het wordt heel niet belangrijker. Maar de Albert Vitjen, sorry, Verzinburgers van alle dwarpen hier bij mij op het podium komen. Kom er maar gauw bij, jongens. Want dan komen we zo stadig gewoon bij het uittrekken van de prijzen. En voordat wij de prijs uittrekken, hebben we nog wat oors uit te trekken. Want het is al een goed gebroek naar waar je door het van in Dwarp dat er een stokje oerdrogen wordt van alle dwarpen, on alle dwarpen. Dat begint bij dwarp 1, het eindigt in dwarp 14. Hij begint min of meer keel en hij eindigt ja, helemaal optuigd. Hoofdredacteur van Omroep Friesland, Jan van Friesland, kom even bij mij. En liet even zien wat een kele stok uiteindelijk worden is. Kom er even bij mij. Ja. Nou, dit is door het van in Dwarp. Dit is toch het van in Dwarp. Het was een geweldig seizoen met een prachtige periode gewoon. Maar ik moet een stokje uittrekken aan het begin. Strobos Gerkes Kleester. En ik wil er een aparte reden bij Jan. We zijn Osa ongelukkig uit onzet. Daar. En we zien bijna op een jong door dat motorongeluk plakvoen. En toen zijn wij, hoe moeten wij verder? Kunnen wij verder met dit programma? Kunnen wij verder met deze serie? En toen hebben we mooi nog in het café hebben we besloten, we gaan terug. En we benamen de commissie uit Strobos Gerkes Kleester die dat zijn had. Dus ik wil uit namen van dat gevoel, wil ik het stokje oerdragen aan het Strobos Gerkes Kleester. Wieske Poelman, komt erbij. Hij is weg van Dijk. En jou een mooi plakje. En de battleskip wees gewoon de ene coureur die nog altijd op het revalideren is.
Jongens, zet hem op. En wetenschappers staan allemaal achter je. Het hele dorp en alle dorpen hier uit Friesland. Zet hem op. Zet hem op, dankjewel. En een stokje gaat weer rond naar Gerkes Kleester Stroobos. Miranda Werkman. En mevrouw de Breeën, misschien komt erbij, want je hebt toch ook weer een taak. Want nou komen we, vrienden en vriendinnen van Dogert van Indwarp, toch bij het belangrijke moment. Ja. Miranda. De genomineerden. De genomineerden. Die wij, voor alle duidelijkheid, in alfabetische volgorde eerst nemen zullen. Miranda, houd eens net langer in spanning. Neem de drie genomineerden. Mag ik het gewoon zeggen? De drie genomineerden in alfabetische volgorde. Nou, laat ik dan maar bij de A beginnen. Oud en Nijwanne. Genomineerd. Oud en Nijwanne. Zij het nog niks voor de positie. Wat heeft zij het goed dien? Wat heeft ze leuk baten maar dat thema tiet. Want je kan een hele goede uitsturing del zetten, maar het moet vooral creatief wezen. En dat wie spannend om nou te zien, want je denkt van hoe rint het nou allemaal die laatste aflevering. En het decor wie echt prachtig. Dat ging helemaal oer op televisie. Dat is de motivatie voor een nominatie van Oud en Nijwanne. Nominatie nummer 2. Alfabetische volgorde. Ik viel de spanning zuur een beetje van deze mensen op het podium. Nominatie nummer 2, dat is de Gediek. De Gediek. Van de laatste in de Riegen. Kom maar bij me stil. Kom maar bij me stil, ja. Een van de laatste in de Riegen sprong eruit, want er was een enorme chemie tussen beide presentatoren. De rede bal, wie maar één van de rede triet, ziet het dwarp hier. De kappenstoel, wie heel goed betocht en ik nog ontzettend leuk uitviert. Want ja, je kunt wel bedenken, maar dat moet ik goed oerkomen. Dus ja, heel creatief. Heel creatief. Dan, de allerlaatste nominatie. Ja. Ik heb op een briefje gestaan, maar ik doorstuur ik net te zien. De laatste genomineerde, dat is het dwarp wat ik opvoel. Toch een hele sterke presentator. Ik wil hem toch even nemen. Jan Nicolai, dus dat is Nijbeets. Nijbeets als derde genomineerde. Anko, kom erbij, daar. Oh, jongens en famkes. Nou hebben we 3 genomineerden. En nou komt het erop aan, want nou gaat het om een prijs van 2,5, van 5 of van zo'n heel €1000. Het binnen verschillen. Waar wordt de nummer 3 van Dogert van Indwarp 2012, Miranda? Mag ik er lang met dat praten? Of Nee, maar gewoon kwart, zeggen? want we komen echt onder die te zitten. Oké, we komen onder die te zitten. Ze hier een live soap mooi band en dat is al heel gedurfd. Het is het dwarp Nijbeets. Nijbeets is de nummer 3 en krijgt van mevrouw de Breeën van het Oranje Fonds de cheque van €12.500. Oh, oké. En dan kom ik kom toch even, gossie meiden, kom. Bolle komt erbij, ja, ik pak Wietske, jij verbetert, jij dat snapt wel. Maar, my god. Oké. Het gaat om de ere, het gaat om het verschil van €12.500, maar het gaat vooral om het gevoel. Waar is het beste dwarp 2012 Dogert van dit dwarp? Is het rechts van mij, die stoere kerel, Bonne, maar zijn meesken? Of is het links van mij, dat vrije zwemonderwijzereske uit de Gediek? Wij zullen het jaren. Miranda, vertel het eens. Ik zei al, de jury het wel discussie houden. Wat de een leuk vindt de oren net leuk en oorsom. Dat maakt het moeilijk. Maar als je er dan maar kop en schouders boppen uitstekken. En dat de jury loert op lakert. Omdat het al hier in lietse dingen zit. En om elkaar vast en maar terug gaat. En in je verhaal is, dan gaat de prijs. De nummer 1 nou, de Gediek. De Gediek wint, Dogert van Indwarp. En Bonne is bij Sindwarp, Oud en Nijwanne. Meer als eervol twadden. Oh, jongens. Van het de lokweesje, de Gediek. Zo'n €100.500. Nee, dat waar dat heel achter in de riegen zit. Ja, ik had het die vregen, Wietske. Wat viel nou? Nou, ja, dat kan ik net in een paar woorden vertellen. Geweldig gewoon, super. Dat wij als Gediek een groot dwarp, maar toch in het begin een protte moeite, sites delzet hebben. En de meesten uiteindelijk uit de hoezenkringen hebben en losmaken hebben. Ja, dat is gewoon geweldig. Ja. Dat hier Gediek wel nodig. Dat hier de Gediek wel nodig. Ik ben benijd. Als je zo'n €1.400 krijgt en je matte dat in het dwarp besteden. Heb je hem al enig idee? Hij hem nooit dacht überhaupt? Nou, stiekem toch een lietsbietje wel. Ja, wij vinden dat het dwarp wel wat meer gezelligheid gebruiken kan. En daar wel wat mee dwam.
We investeren het echt in het centrum. Dus de mensen uit de Gediek die profiteren daar al jaar degelijk wel van. Ja. Okay, van harte lokwezen, bonnen. Ja, ik geef toch even kwart erbij. Bist u blij mee? Ja, natuurlijk ben ik blij. En al die mensen van u zijn 150 man hebben mij werk. Dat is geweldig voor beide dorpen. Nou, dat lijkt het mij ook. En toch echt nog even aankomen. Kom een stapje naar voren, want bij de hele Dijks zijn. Nou, dit is toch mooi, hè? Ja, geweldig. Dat hebben we net toch, toen we het in de dritte week al aanvoeren waren met het hele spul. Ik wil elke in tegen tanken. En in het bijzonder Doede, want hij had hier eigenlijk moeten staan vandaag. Ja, Doede Skilstra, de regisseur, de regelneef. Onze regisseur en de regelneef. Maar het heeft al zoveel moois opgeleverd. Bedankt allemaal. En super voor Opsterland natuurlijk. Ja, super voor Opsterland. Dat ik in 2 prijzen naar Opsterland. Dat is toch echt wel bijzonder. Oké, vrienden en vriendinnen van Dogget van Inwarp. Dit weer de serie van 2012. We zijn klaar. Hier nog net, want hier vieren we nog het feest. Misschien allen zat het jet bij Dogget van Inwarp. Maar qua uitsturing zit het erop. 14 weken lang weer in onderwijs. 14 weken lang hebben we de prachtigste dingen beleefd. En ik kan je vertellen, we komen waarom met Dogget van Inwarp. In 2013 ben we er weer. En als Joodwarp nou denkt, dat is echt wat voor u. En waarom zo het net, want het is echt fantastisch. Ga dan naar www.diendwarp.nl en meld je aan voor de Riegen van 2013. Vanuit een Sinneskin Hantem. Bezig je wel hier. Dank voor je aandacht. Dank voor je komen. En wij vieren het feest van Dogget van Diendwarp.